Wat zijn de plannen dit weekend hier? Als ik kan gaan rijden en veel bier drinken. En dat komt wel goed, denk ik. Motorrijbewijs en geen helm nodig. En toch met de wind in je haren de weg op. Het kan allemaal op een trike. Liefhebbers van deze stoere driewielers komen dit weekend samen in Beek en Donk tijdens het Fun Trike treffen. Wat maakt rijden op zo'n trike nu zo speciaal? Ik heb de eerste keer gehuurd en het was 2 graden boven nul. Regen, hagel, storm, alles gehad. En toen was ik toch verkocht. Dus en dat is het. En dan die drie wielen, wat maakt het dan zo anders? De vrijheid. Je bent zo vrij als een vogel op het ding. En of je nou 80 wil rijden of 170, maakt allemaal niks uit. Je moet als je maar oplet natuurlijk. Gewoon lekker zonder helm rondrijden, genieten van het leven. Alles vergeten. Als je druk hebt gehad overdag, spring op het ding, rij een rondje en je vergeet. Waarom dan geen motor? Waarom die drie wielen? Ik heb geen rijbewijs. Geen motorrijbewijs. Nee, een motor trekt me niet. Een trike rijdt toch iets rustiger mee, denk ik. Een bepaald slag mensen, die trekrijders? Ja, het zijn toch meestal weer ouderen die dat doen. Jeugd zie je eigenlijk niet veel, daarmee ook nooit geen probleem of iets dergelijks. Dus. De buitenwereld kijkt wel raar dat je de trekker bent, maar als je er eenmaal contact mee hebt, dan is het van, dat hadden wij niet verwacht. Hoe kijken ze er tegenaan dan? Nou, zo een beetje van de lichte kant, maar er zit van alles bij, van doktoren tot... tot schilder bij wijze van spreken. Alle beroepen zitten erin. En dat is het leuke van iedereen kent elkaar. Je hebt niet alleen een trike, je hebt ook de mensen eromheen. En dat maakt trike rijden leuk. Dus daarvoor doe je het eigenlijk ook. Ja, is hartstikke leuk. Sleurhut erachter en dan blijf je hier 2 dagen staan. En dan nou 14 dagen Spanje. Nou, wil je nou nog meer? Ik denk dat wij dingen doen die mensen hun hele leven niet doen. We komen overal. Ik kom in plaatsjes die ik alleen in mijn puzzelboek tegenkom. Dus dat is wel leuk. Zit je altijd achterop of ook wel zelf rijden? Nee, niet, nee. Nee, is te zwaar voor mij, dat kan ik niet. Nee, laat mij maar lekker zitten. Hoef niet op te letten. Hoef alleen maar te genieten.